persoonlijke huisapotheker zal het aantal medicatiefouten ongetwijfeld toenemen. We merken dat mensen alsmaar vaker dingen zelf gaan opzoeken en zelf gaan experimenteren met producten en voedingssupplementen, vaak zonder weet van de arts. En ook voedingssupplementen kunnen interacties en bijwerkingen veroorzaken. En dan zijn wij er als huisapotheker om de fouten op te sporen. Telkens wanneer wij een geneesmiddel afleveren, gebeurt een dubbele check van de medicijnen. In het dossier van de patiënt registreren wij de eventuele pathologieën, als ook allergieën. En daarin wordt het globale dossier beheerd en het medicatieschema. Bij elke aflevering wordt het medicatieschema overlopen en gecontroleerd. En op die manier kunnen wij telkens de fouten opsporen. Als apotheker staan wij in nauw contact met alle andere zorgverleners, voornamelijk de artsen en de verpleegkundigen. En dat biedt heel wat voordelen. Wij organiseren ook op regelmatige basis opleidingen voor artsen en verpleegkundigen. Hierbij blijft onze kennis up-to-date en leren we ook bij uit elkanders vakdomein. Wij kennen elke klant persoonlijk en dat heeft heel wat voordelen. En dat maakt eigenlijk de vraag naar zorg voor de patiënt ook heel laagdrempelig, omdat zij ons ook kennen. Als een patiënt niet meer weet voor wat een geneesmiddel wordt gebruikt, dan kan hij bij ons uiteraard altijd terecht. Wij overlopen dan het medicatieschema, de indicatie van elk geneesmiddel en het gebruik ervan. Bovendien kan er via de website ook heel wat info teruggevonden worden. Alle bijsluiters zijn daarop terug te vinden, als ook heel wat instructiefilmpjes en andere info. Naast geneesmiddelen kunnen patiënten bij ons ook terecht voor heel wat thuiszorgmateriaal. Eigenlijk is het een totaalpakket voor een kwalitatievere thuiszorg, alles onder één dak. Wij volgen heel nauw de therapie en de therapietrouw van onze patiënten op. Mensen kunnen zowel mailen of reserveren via de website, zodanig wij alles kunnen klaarzetten en voorbereiden en wij eigenlijk alle nodige tijd hebben om alle advies te geven. Daarnaast, bij een uitgebreider probleem of bij een uitgebreidere zorgvraag, kan er ook een afspraak gemaakt worden waarbij je dan dieper ingaan op een bepaald probleem.